Ja. Deze met helpere wetter had het. Renneke kwam hier terug, doet ze zwier hoe sponnen trekken. Maar op het stuit had ze alles weer aardig op rit. Ja, al je het volle wetter. Juist er weer toevallig naar een vrouw die zei tegen mij van, dus juist de volle wetter uit als niet eens verlien. Dat is wel mooi om te hebben. 50 cliënten wonen alle jaar in een eigen appartement en worden door de wenskwallen begeleid. Je iets wenn mensen met psychiatrische problemen voor een langskoft in een instelling. Maar doel is nou dat ze in 2 jaar weer op haarzelf wonen. Daarom gaan de hulpverleners oors onder slag. Vroeger was het meer vanuit het denkbeeld vanuit een medisch model. Wat wij vonden dat goed was voor een cliënt. En daarin ging de cliënt dan maar mee. En nu is het echt van, wat wil de cliënt? Dat staat voorop. In maart vlinier is de wenskwallen begonnen. En over het initiatief als voorbeeldfunctie voor de rest van Nederland. Ik ben ontzettend tevreden. Ja. Het is ook, iedereen heeft toch een hele veranderslag moeten maken. Zowel cliënten, maar ook het hele team. En als je ziet dat deze werkwijze zo'n voldoening geeft. Dat jij zo'n leuke samenwerking krijgt met cliënten. Omdat je zo de cliënten hoort. Lof voor wat dat hij eens een bezuinigingsmaatregel is, dat jij je net vaak. Maar de zwaar genoemde bezuinigings binnen net oer. Want net elke nien is geschikt voor de wenskwallen. Er is een doelgroep die wat meer ondersteuning nodig had. Die wat een beschermde omgeving nodig had. Omdat ze moeite hebben met hun functioneren in de maatschappij. Maar zie je zwaar genoeg die doelgroep? Daar maakt het soms best wel zwaar genoeg. De discussie rent heel erg vanuit de financiering. Wie betaalt dat? Van waar het het betalen? En dat is best wel een zwaar die we hebben. Maar die doelgroep moeten we zeker net vergeten. Maar Renneke gaat het zo goed dat ze weer op haarzelf kan. Maar echt nog om te verhuizen had ze net. Nou, ik weet niet. Ik ben het niet van constant maar wat verhuizen en dit en dat. Nee. Om jou zou het net hoeven? Nee, voor mij hoeft het net.